Back to basics. Mesveiligheid, mesgebruik. Nou, wij outdoor strijders en strijderinnen nemen vaak een tool mee, in dit geval een mes, mee naar de outdoors om ons te helpen bij een aantal taakjes. Nou, een mes kan je beste vriend zijn. Echter dien je wel te weten hoe je ermee om moet gaan, want je kunt jezelf en anderen er flink mee verwonden. Nou, behandel een mes altijd met het respect wat hij verdient. Het is geen speelgoed. Beperk zoveel mogelijk de kans dat je jezelf of anderen ermee verwondt. Nou, wees op de hoogte van de lokale regelgeving als het gaat om het dragen van een mes. Eerste hulpkit. Breng altijd een eerste hulpkit mee met de juiste spulletjes als je werkt met een mes. Berg het mes op indien niet in gebruik. Laat het mes niet rondslingeren. Je raakt het of kwijt of het mes wordt vies. Maar bovenal, je kunt jezelf of iemand op die manier per ongeluk mee verwonden. Nou, ga niet rondlopen met een getrokken mes. Berg het mes gewoon weer netjes op. Stel je struikelt en je plant dat mes in je arm, you got a problem. En daarnaast kun je er wederom weer anderen mee in gevaar brengen. Snij nooit naar jezelf toe. Schiet je per ongeluk uit, nou, dan mogen jullie de rest raden. Wees jezelf bewust van je omgeving en zorg ervoor dat er zich niemand binnen armbereik begeeft. Stel je laat het mes per ongeluk vallen, probeer het dan niet te vangen. Het mes snijdt in deze aan alle kanten. Nou, indien je een mes wilt overdragen aan iemand anders, doe dit dan altijd met het mes in de schede of ingeklapt. Is dit niet mogelijk omdat deze wellicht aan je broekriem vastzit, doe het dan op deze manier. Houd je mes scherp. Indien je mes bot is, moet je veel meer kracht zetten en heb je meer kans op uitschieten. Breng iets mee waarmee je je mes scherp kunt houden. Ten slotte is een scherp mes een veiliger mes. Dit klinkt raar, maar in deze zit er wel een kern van waarheid in. Vermijd de vitale delen van je lichaam. Makes sense, maar wees jezelf er bewust van welke dit zijn. Rondom het kruis heb je een vitale driehoek lopen. Hier bevinden zich met name aan de binnenkant de slagaders en bloedvaten. Stel je schiet uit en het mes tikt een van die slagaders aan, dan bloed je binnen enkele minuten dood. Niet doen dus. Het dragen van handschoenen. 9 van de 10 keer snijden we onszelf in onze klauw. Het dragen van een degelijke handschoen kan het verschil maken tussen ernstig en minder ernstig. Maar dit is natuurlijk geheel aan jezelf. Mesgebruik. Niet elk mes is hetzelfde. Ze hebben allemaal hun eigen dynamiek. Zo heb je het typische zakmes, het bushcraftmes. Deze zijn bijvoorbeeld erg geschikt voor fijn en nauwkeurig snijwerk. En dan heb je nog het zogenoemde survival mes. Die is meer bedoeld als een one-two optie om voor alle taakjes een beetje te kunnen. Het is wel degelijk van belang welk type je gebruikt en waarvoor. Nou, gebruik een mes alleen waarvoor die bedoeld is. Je kunt hem in een stuk metaal rammen, maar misschien breekt de punt dan af of het lemet breekt door midden en dan heb je er niks meer aan. Grip. Zorg ervoor dat het mes goed in je hand ligt. Een goede grip zorgt voor goede controle en veiligheid. Je kunt ook werken met een lanyard voor betere grip. Borstgrip. Fixeer het mes en trek het hout naar achter. Nou, hiermee hou je het mes dus stil en beweeg je het materiaal. Nou, dien je veel materiaal te moeten verwijderen voor bijvoorbeeld een vuurplank of een tentharing, werk dan op deze manier vanuit je rugspieren. Kniegrip. Fixeer het mes op je knie
beweeg het hout op deze manier. Nou, wederom beweeg je alleen het materiaal, niet het mes, en heb je op deze manier meer controle. Een zithouding. Vermijd in alle tijden de vitale driehoek en werk altijd ernaast. Ben je linkshandig, dan werk je aan de linkerkant. Ben je rechtshandig, werk je aan de rechterkant. Fixeer het mes zoveel mogelijk en trek het materiaal naar achter. Je kunt op deze manier ook andersom doen. Het materiaal fixeren en het mes naar beneden duwen. Doe dit gecontroleerd en van je af. Wat ook een goede methode is om het mes te fixeren in een stuk hout. Om vervolgens het materiaal op deze manier langs te schaven. Batonnen, oftewel hout splitten. Indien je geen bijl ter beschikking hebt, kun je hout splitten met een mes. Maar de voorkeur gaat uit dat je dit met een bijl doet. Nou, wat ben je nodig? Een baton, een stevig stuk hout, dus geen steen of iets dergelijks, waarmee je op het mes kunt slaan zonder dat je deze beschadigt. Een stevige ondergrond, bijvoorbeeld een houtblok. Wederom geen steen of rots. Sla je het mes door het hout heen, dan raakt het lemet, die rots, die steen en daarmee vernachel je het mes. Het is de bedoeling dat je geen complete boomstam doormidden houdt met je mes. Daarvoor is het simpelweg niet bedoeld. Maar je kunt wel dunne houtjes, dunne stammetjes kun je op deze manier batonnen. Nou, de ideale situatie is misschien wel dat je een stukje hout hebt wat al enigszins gespleten is. Die lijn kun je gewoon aanhouden om het hout nog makkelijker te splitten, wat minder aanslag geeft op je mes. Zet het mes op deze manier op het hout en sla op het midden van het mes. En daarna kun je op de voorzijde van het mes tikken. Nou, ga niet rammen, maar doe het met beleid. Kom je er niet doorheen, dan zit je op knoesten of dan heb je misschien wel een verkeerd stuk hout. Indien je tegen beter weten in toch die knoest door midden wil rammen op deze manier. Er bestaat wel degelijk een kans dat je het lemet kan breken. Dus ga niet zaken forceren. De laatste techniek die ik ga aanhalen, dat is chopping. Dat is kappen. Nou, wat ik aan het begin van de video al aangaf, is dat elk mes heeft zijn eigen dynamiek. Dus niet elk mes is hier geschikt voor. Nou, het mes wat ik nu gebruik, die leent zich er prima voor, maar die valt ook echt binnen de categorie survival mes. Het survival mes, de one-tool optie, hij moet van alle taakjes een beetje kunnen. En dit is nou echt zo'n typisch voorbeeld van wat een survival mes wel kan. En een bushcraft mes misschien iets minder of misschien wel niet. Maar wellicht draag je tijdens een bushcraft scenario ook een bijl bij je die taakjes kan overnemen van het mes.
Goed, een stukje mesveiligheid, een stukje mesgebruik. Ik denk, heel erg belangrijk, wees jezelf bewust van je eigen handelen. Bewust van wat het mes kan en wat het mes doet. En breng dat stukje respect op voor het mes. Nou, een stukje vermoeidheid. Wanneer je gaat werken met een mes, als je vermoeid bent, dan brengt dit grote risico's met zich mee. Dit kan zijn in een survival situatie, dan ben je 9 van de 10 keer helemaal naar de getver. En als je dan gaat werken met een scherp voorwerp, dan is dit gewoon heel gevaarlijk. Stel, je bent vermoeid, je schiet uit en je plant het ding ergens in je lichaam. Ja, dat wil je gewoon niet. Dat brengt gewoon hele grote risico's met zich mee en dat verergert de situatie alleen maar. Dus misschien moet je eerst wel je rust pakken voordat je bepaalde dingen gaat doen. Ook in een survival situatie. Maar het kan ook zijn, aan het einde van een lange dag, stel je hebt een stuk gelopen, je bent wat vermoeid, je bent er niet helemaal met je hoofd bij en je doet de snijtechniek ja, niet helemaal zoals de bedoeling is, je schiet uit, ja, zo gebeuren er meestal ongelukken. Wees jezelf hier gewoon rete bewust van. Een stukje gewoonte, gewenning, overmoedigheid. Misschien werk je al jarenlang met het mes en denk je van, oh, ik doe het wel even snel op deze manier. En flap, je jens dat ding in je vinger. Nou, het kan natuurlijk gebeuren en ik weet uit ervaring dat dit heel vervelend is. Ik heb gelukkig al mijn 10 vingers nog, maar het kan ook veel erger aflopen. Ik hoop dat deze video jullie heeft geholpen met een stukje bewustzijn weer. Dan is deze video in ieder geval niet voor niks geweest. Bedankt voor het kijken. En in deze, stay safe. En hopelijk tot de volgende keer. Mooi.